Welkom op de derde editie van het Limburgs Toerisme Congres. Ik ben in eerste instantie ongelooflijk tevreden. Derde editie, full house. Meer dan 300 mensen zijn hier vandaag aanwezig. En dat is belangrijk, want vandaag gaat het goed in Limburg. Maar we mogen niet achteroverleunen. We moeten blijven investeren, we moeten mensen blijven motiveren om het morgen nog beter te doen. En dat doen we met een congres waar professionele sprekers zijn, zowel nationaal als internationaal, die toch wel tips en tricks geven die niet high-end zijn, maar die we effectief nu zelfs kunnen toepassen. En dat denk ik dat belangrijk is, zodat we samen nog kunnen bouwen aan een nog beter toerisme in Limburg. For me, it's a very inspiring conference. It's very well produced, but you also have a very holistic view on tourism. Say tourism is not just in a box. Tourism is really important to transform our societies, our destinations, to build international relations, to transform our old industries into new industries. I think a lot of the speakers here have been very good on that very note. Voornamelijk de eerste spreker heeft me erg geïnspireerd, hoe wij kleine steden toch in een grote geheel kunnen passen voor citymarketing. En ook de laatste spreker met evenementen, ook wel een de stokpaardjes van ons bedrijf, heeft me heel erg verrast door het feit dat toch eigenlijk het samenbrengen van een beetje niet alledaagse invloeden wel kunnen bijdragen tot een succesvol evenement. Ik zie in de sector dat er heel veel mensen op een hoger niveau bezig zijn en dat we als Limburg zijnde, dat we allemaal op een hoger niveau kunnen komen door die professionalisering. Dus ik vind het super dat Toerisme Limburg hier initiatieven neemt om iedereen, zowel de grote maar ook de kleinere locaties, de kans te bieden om zich verder te professionaliseren. Gastronomie en gastvrijheid zijn onlosmakend met elkaar verbonden, dus gelijk peper en zout. En dat is de reden waarom dat we eigenlijk gekozen hebben om gastronomie als centraal thema dit jaar voorop te stellen. Laten we gaan vergullen is dat de saus die we over alle campagnes gieten. En vandaag delen we dat met zoveel mogelijk mensen hier aan deze lange tafels in Tor Centraal. Het Limburgs Toerismecongres was weer al enorm interessant. Eerst en vooral het altijd welkom gevoel is altijd aanwezig. En voor ons was het eigenlijk heel interessant, want wij openen in juni ons nieuwe hotel, Martens Rentmeesterij in Limburg. Wij gaan zeker dingen toepassen. Vooral het customer experience, wat vertaald wordt naar customer expression.